Yeah, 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 yeah. Hasil listrik. Like Snort. Als je me Valentines, baby kom say me is me Valentines. Als je me Valentines, baby kom say me Valentines. Als je me Valentines, baby kom say me is me Valentines. Als je me Valentines, baby kom say me Valentines. Ik ga lief voor jou als je me Valentines. Baby kom als vat eruit, kom als gaan ons slide. Baby ik is hier voor jou, baby 9 to 9. Ik is lief voor jou, ik is hier voor jou. Baby is hier mijne, of vlieg je van mij. Ik is hier voor jou, baby alle tijd nog gaan play. Ik is hier voor jou, en ik is lief voor jou. Als je me Valentines, baby kom en zal je wat doen. Als je me Valentines, als je me Valentines, baby girl say me now als je me Valentines. Als je me Valentines, als je me Valentines, baby girl say me now als je me Valentines. Als je me Valentines, baby kom say me is me Valentines. Als je me Valentines, baby kom say me Valentines. Als je me Valentines, baby kom say me is me Valentines. Als je me Valentines, baby kom say me Valentines. Als je me Valentines, baby ik like een movie. Dus je waar je aan je pak, ik zal een movie. Paar mensen kijken ons aan zo'n movie. Wat ik zei voor jou, baby was mijn movie. Ik lief voor jou, alle tijden wat ik voor zit. Ik is hier voor jou, zie je de best dat we hebben. Zie je wat ik heb. Als je me Valentines, baby kom say me is me Valentines. Als je me Valentines, baby kom say me Valentines. Als je me Valentines, baby kom say me is me Valentines. Als je me Valentines, baby kom say me Valentines. Yeah, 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 yeah. Ludwig Production.